Goedemorgen. Vandaag lezen we uit Jesaja 39 vers 1 tot 8. De koning van Babylonië heette Merodach-Baladan. Hij had gehoord dat Hiskia ziek was geweest en weer beter was geworden. Daarom stuurde hij boodschappers naar hem toe met brieven en een geschenk. Hiskia ontving de boodschappers hartelijk. Hij liet hun zien wat er allemaal in zijn schatkamers lag: zilver, goud, parfums en geurige olie. Hij liet ook zijn voorraad wapens zien en alles wat hij verder in zijn paleis bewaarde. Hij liet de boodschappers overal kijken, niet alleen in zijn paleis, maar in het hele land. Korte tijd later ging Jesaja naar koning Hiskia en vroeg: Wat hebben die mannen tegen u gezegd? Waar komen ze vandaan? Hiskia zei: Ze komen uit een ver land, helemaal uit Babylonië. En Jesaja vroeg: Wat hebben ze in uw paleis allemaal bekeken? Ze hebben alles gezien wat er in het paleis is, zei Hiskia. Ik heb alles laten zien. Toen zei Jesaja tegen Hiskia: Luister, er komt een tijd dat alles uit uw paleis weggehaald zal worden. Alles wat uw voorouders verzameld hebben, wordt dan naar Babylonië gebracht. Er blijft helemaal niets over. Dat heeft de machtige Heer zelf gezegd. En de Babyloniërs zullen ook een paar van uw zonen meenemen. Die moeten dan werken in het paleis van de koning van Babylonië. Hiskia dacht: Zolang ik leef, zal er hier nog rust en vrede zijn. Daarom zei hij tegen Jesaja: Het is goed wat de Heer gezegd heeft. Een bezoek uit het oosten. Gezanten brengen geschenken voor Hiskia en hij laat alles zien: zijn paleis, zijn rijkdom, zijn wapens. Waarom? Trots, tactiek of gewoon naïef? Zeker is, hij denkt niet verder dan zijn eigen tijd. Als Jesaja zegt dat alles weggevoerd zal worden, reageert Hiskia: Zolang het maar in mijn dagen vrede is. Vandaag zien we geen held, maar een gewoon mens, zoals wij. En we zien het tekort van menselijk koningschap. Advent richt onze blik verder. Zie je het voor je? Een koning gedreven door liefde en overgave, Jezus Christus.